Al 13 jaar wordt er werken om de stoomtrein hier rijden te laten om zo meer toeristen naar Zuidwest-Friesland te helpen. Maar voor eerst is dit de realiteit. De remise en beziekersrompen binnen al wolhaast kleer en er staan er wat 200 vrijwilligers in de startblokken. Maar de stoomlocomotief die in juli inzet worden zo is nog heel net goed kaart door de Duitse autoriteiten. Als Duitsland inderdaad 8 weken erover doet, dan komen er 8 weken van ons bij, dat is 16 weken. Maar eigenlijk is het meer omdat alle mensen op vakantie gaan. Dus dan zit je ergens eind september. Nou ja, dan is het seizoen voorbij, zijn toeristen weg. En het enige wat je nog hebt zijn af en toe wat gezinnen, maar daar kan je natuurlijk niet op rijden. Dus is er uitstel van een jaar en wordt het project op het nij duurder. Bestuur van de stoomtreinmaatschappij had al onklappen bij de bank en provincie van help. De Vlater leidt neffens harren bij de leverancier van de trein. Om toch nog inkomsten te hebben is voor deze zomer een alternatief betocht. Toch iets gaan doen met treinen in combinatie met het Modelspoormuseum. En ja, de vrijwilligers dan wat anders laten doen. Misschien kunnen we hier op en neer rijden op dit terrein. De dinertrein neerzetten aan het perron. Dus we zijn al heel druk bezig met alternatieven. En dat is ook een motivatie voor iedereen om door te gaan. Dus we zeggen niet, we trekken de stekker uit tot volgend jaar. Nee, we gaan door, alleen met een compleet nieuw plan. De verwachting is dat de stoomtrein tussen Snits en Starem op zijn betiert 4 april rijden zullen.